Dus de oudste die is van 22 september, dus die is Jellier. En nou, dit is Thomas, hij is Johan Wieken, het is van 10 februari. En Jelle is van 22 februari, maar hij heeft jou een heel weekend te beteerd. 12 december. En 13 februari. En dit is Renske en die is van 24 februari. Sam is geboren op 18 februari. En Lena is geboren op 1 maart. Elske geboren op 3 maart. En Tijk Jan is van 8 februari. Aniek is van 23 september vorig jaar. Wim is van 13 december. Ruben is van 24 februari. Hoeveel nieuwe bewoners heeft hij er nou bij gekregen? 13 toch? Ja. Ja, 13 in het laatste jaar hier, vanaf september. Ja. Is er opzet in het spul? Nee. En wat toch niet doet Jim erachter komen dat er zo volle nieuwe band in hierbij komen binnen. Oh, wat is daar gebeurd? Ja, wat is hier gebeurd? Maar ja, gezellig toch? Mooi klasgeval. Heeft hij van Jim hier een verklaring voor? Vruchtbare groen. Een liefdevol dorp. Ja. We helemaal kool wat ondersteunen, zodat het wij eens een keer. We hadden wel app, toch? Nee. En dan wel hormonen dan opwekken. Dan viel je dat van koor en dan, ja, dan weet je dat. Ja, en dat is heel leuk. Dat doe je dan. Ja. Want waar van Jim begon op een gegeven moment te vernemen van hé, hier is toch wel wat bijzonders in Ionne hoor. Toen de meneer kwam van het dwarfsbelang. Ja, niet eerst het zo terug. Wel van, oh, die is zwanger en die is zwanger. Dat staat al jet. Maar we wisten net dat zou volle ween. En is dit nou ook leuk? Zeker. Ja, Zeker, bijzonder toch? Ja, prachtig. Maar ja. En goed voor het dorp natuurlijk. Ja, want waarom is het goed voor het dorp? Nou, voor de basisscholen en dat er wat inwoners blijven. Hebben Jim direct nog wat hoor? Ja. Ja. Nou ja, had je ook al treffen of samen met die Bennewijn, nou even ga je er even over en hoe gaat het met daar? Nou, en je kan samen de slapeloze nachten delen. Dat is echt wel fijn. En we zijn al een keer binnen kwart met elkaar appen, iedere keer in je wekker s'nachts. Ja, dat is echt wel leuk. Nou, het is alweer vrijdagmiddag, dames. Het is weer tijd voor het handwerken. Wat we altijd doen. Nou ja, niet alleen handwerken natuurlijk. We gaan ook creatief bezig. We zijn hier in Nieuw-Mellens. Nieuw-Mellens is een psychogeriatrisch verpleeghuis voor jong en voor oud-dementerenden. En hier komen iedere vrijdagmiddag hier een aantal dames uit Nieuw-Mellens. En wij maken hier altijd een hele gezellige middag. Luutje klaar. Waar ben je mee aan de gang? Nou, maar heb je bijna zakjes? En zit het wat op? Ja, wel. Die ga ik verleden week al aanmaken. De mandala. Ik vind het hartstikke leuk hier. Nou, omdat jullie bezigheden willen en snoepjes en koffie en thee en advocaat met slagroom. Nee. Nee? Chris net.
Oh, ik kreeg net, zei ze. Nou, ik word wel aan. Wat ook. Maar joh, ben je degene met de meeste praatjes, begreep ik, of net? Nee, dat ben ik niet. En Vretemiddag wordt een bijzonder moment, toch? Klopt. Vretemiddag, dan zitten we hier te handwerken en dan om 3:30, dan zegt een van de dames, nou Trudy, het is haast tijd. En dan zeg ik, oeh, ja. En dan komt de advocaat op tafel. En dan eten we allemaal samen eten we even een lekker advocaatje. Ja, dat is altijd wel lekker, hè? Nou, dat hebben we gewoon thuis net. Nee. Met de ijzer bij binnen en wat feestelijk. Maar dat is altijd wat bijzonders wezen. Ja, mijn slagroom erop. Niet te versmaden. Ja, we hadden je goed, ja. Geweldig. Daarvoor komen we hier, ja. Nou, Voor de advocaat. Ja, juist. Wie wil er allemaal een advocaatje? Mevrouw Van der Ham, wilt u een advocaatje? Ja, ik wil dichtbij, wat is wel lekker. Ja? Mevrouw Teluin? Ja, advocaatje? lekker. Nee? Jawel, ik wel hoor. Nee? Ja? Nou, hoe smaakt dat advocaatje? Best. Is dit jouw hechtpunt van de middag? Nee. Maar het is wel verste prik, toch? Elke vretemiddag even een advocaatje, of net? Nee, hè. Nee, elke dag? Hebben we al. Hapke. Nee, nu niet. Ze zit op de kamer naast je. Nee. Ze mag het niet bij. Ja, ik lust alles. Ik leer nooit het stingen. Van school. Verred alles op. Het smaakt heel lekker. Ze maken het niet meer. Lekker, joh. Ja? Ja. Lekker zoals of is het goed lekker? Ja, en grutter. En grutter? Omdat jou hier binnen. Moet je vaker komen? Juist. Hier drie we weer. Oh nee.